Goedenavond allemaal en welkom bij het VectorVis-journaal, het Nederlandstalig webinar van VectorVis. Het is vandaag zondag 22 november. Mijn naam is Tom van Ooyen. We gaan meteen van start met het programma voor vanavond te overlopen. In het VectorVis-journaal bespreken we eerst en vooral al onze market timing signalen en indicatoren. We vergelijken de situatie in Europa met die van USA. Ik stel u vandaag een bedrijf voor met perfecte earnings. Met perfecte earnings bedoel ik dat het bedrijf de afgelopen 5 jaar nooit onder de lat is gegaan bij het rapporteren van kwartaalresultaten. Het bedrijf is schuldenvrij. Het noteert vandaag 13% onder haar all-time high. Het bedrijf heeft iets te maken met Zwitserland. U mag altijd al eens een gokje wagen via de chatbox over welk bedrijf ik het heb. Het kwartaalresultatenseizoen loopt in de US op haar laatste benen, maar er zijn nog een aantal zeer interessante bedrijven die nog moeten rapporteren. We bekijken deze aandelen in VectorVis. Verder stel ik u vandaag een groeibedrijf voor, met een hoge relative safety. De IPO, Initial Public Offering, zeg maar, het beursdebuut dus, vond plaats op 13 april 2012. Sindsdien is het aandeel gestegen van 22 naar $341. Dat is een stijging van maar liefst 1405%. Heeft u een idee over welk aandeel ik het heb? Wel, vermits u de huidige koers kent, denk ik dat het niet al te moeilijk is om te achterhalen over welk aandeel ik het heb. Doe ook hier gerust een gokje via de chat. Op het einde van de uitzending heb ik nog nieuws over u, namelijk over 2 nieuwe webinars die ik de komende weken zal presenteren. Blijf dus zeker kijken tot op het einde. En het einde van deze webcast van het journaal is voorzien omstreeks 10 uur vanavond. Goed, het herkennen van de richting van de markt. Dat is het allerbelangrijkste dat iedere belegger moet kunnen. VectorVis heeft een aantal eigen indicatoren die helpen om de marktrichting te herkennen. Deze eigen indicatoren zijn de VectorVis Composite Price, de Relative Timing, de Buy-to-Sell Ratio, de MTI en de Confirmed Calls. Zo dadelijk bespreken we deze indicatoren. Onze Market Timing Gauge noteert momenteel 3 tikken in het groen. Op dit ogenblik is onze color guard bullish. VectorVis raadt aan om stijgende, ondergewaardeerde aandelen te kopen met een hoge safety. De market timing gauge wordt bepaald door naar de bovenste rij te kijken van de color guard. Wat zien we? Afgelopen vrijdag 3 groene lichten op de laatste handelsdag van de color guard. Vandaar dat de market timing gauge 3 tikken in het groen noteert. De color guard analyseert de trends van 3 van onze componenten uit het market timing systeem. Rechtsbovenaan, bij VectorVis at a glance, ziet u dat er in de database Europa 1950 aandelen genoteerd zijn. Ieder aandeel krijgt iedere dag opnieuw een aanbeveling. Kopen, verkopen of bijhouden. Belangrijk om weten is dat landen die in euro betalen in deze database zitten. U ziet de grote indexen van deze landen hier linksboven in de quicklist. Naast de 10 grote indexen hebben we ook de VectorVis Composite. Dit is onze eigen index. De koers, de prijs van de VectorVis Composite, wordt ook wel eens de VVC genoemd. Deze prijs is het rekenkundig gemiddelde van alle aandelen uit de Europese database. We gebruiken de VVC om de algemene richting van de markt te herkennen. En de koers van onze eigen index, van de VectorVis Composite, noteert vandaag €76,25. De slotkoers van de VectorVis Composite kan u ook terugvinden in de eerste kolom van de color guard en de kleur is momenteel groen. We kennen kleuren toe aan 3 kolommen, namelijk aan de price, aan de relative timing en aan de buy-to-sell ratio. Wat u goed moet onthouden is hoe dat we die kleuren toewijzen. We krijgen een groene kleur als de composite price hoger is dan gisteren en ook hoger is dan 5 dagen geleden. We krijgen een rode kleur als de composite price lager is dan gisteren en ook lager is dan 5 dagen geleden. En als het gemengd is, bijvoorbeeld hoger dan gisteren, maar lager dan 5 dagen geleden, dan is de kleur geel. Op dezelfde manier worden kleuren toegekend aan de kolommen relative timing en buy-to-sell ratio. De VectorVis Composite Price, onze eigen index dus, sloot afgelopen vrijdag 20 november af op €76,25. Hetgeen hoger is dan de vorige handelsdag en ook hoger is dan 5 handelsdagen geleden. Vandaar
groene kleur. Het momentum van de markt wordt weergegeven door de volgende kolom, RT. Dit staat voor Relative Timing. De Relative Timing is de korte termijntrend van de VectorVist Composite en noteert op een schaal van 0 tot 2. Boven de 1 is het momentum positief, onder de 1 is het momentum zwak. De Relative Timing vandaag 1,20. We zien dat de Relative Timing hoger is gegaan dan donderdag en ook hoger is gegaan dan de vrijdag ervoor. Vandaar een groene kleur. De volgende kolom ziet u BSR staan. BSR staat voor Buy to Sell Ratio. We vergelijken dus het aantal aandelen met een buy ten opzichte van het aantal aandelen met een sell. Van de 1950 aandelen die we volgen in Europa hebben nog 685 een buy en 83 een sell aanbeveling. Dit geeft een buy to sell ratio van 8,25. De verhouding van het aantal buys ten opzichte van het aantal sells is belangrijk om te bepalen of we al dan niet in een gezonde markt zitten. Als de buy-to-sell ratio onder de 1 noteert, dan betekent dit dat de markten er zwak bij liggen. In een gezonde markt noteert de buy-to-sell ratio immers hoger dan 1. Wat zien we? We zien dat de buy-to-sell ratio hoger is gegaan ten opzichte van donderdag en ook hoger is ten opzichte van 5 handelsdagen geleden. Vandaar een groene kleur. Die buy-to-sell ratio is vooral interessant bij uitersten. Als de buy-to-sell ratio 0,20 noteert, dan zijn de markten oversold. Als de buy-to-sell ratio 0,10 noteert, 0,10 dat betekent 10 keer zoveel aandelen op sell dan op buy, wel, als dat gebeurt, een buy-to-sell van 0,10, dan zien we dat de markt vaak naar een bodem zoekt. Met een nadruk op zoeken, want we zien dat bij zeer harde dalingen op korte termijn, bijvoorbeeld bij bedemarkten, zoals we nu in maart hebben meegemaakt, dat die buy-to-sell ratio nog aanzienlijk lager kan. Het enigste wat op die moment nog op buy staat, dat zijn tracker shorts. Immers, een tracker short die gaat stijgen als de beurzen dalen. Maar daartegenover, als de buy-to-sell ratio een anderste uiterste bereikt, bijvoorbeeld 8, dan zijn de markten echt overkocht. Dat betekent dat er 8 keer zoveel aandelen op buy staan als op sell. Bijna altijd wordt dit gevolgd door consolidatie. Ook regelmatig door al dan niet tijdelijke daling. Zo zagen we eind januari 2018, de buy-to-sell ratio kwam boven de 8 op 23 januari 2018. 3 weken later stonden de markten 10% lager. Nu, begin juni dit jaar hebben we een uitzonderlijke situatie gekend. De buy-to-sell ratio is tot liefst 19 gestegen. Dat was nooit eerder gebeurd en u moet niet verder zoeken naar de oorzaak. Dat waren natuurlijk de centrale banken die de markten hebben overspoeld met gratis geld. We gaan naar de volgende kolom. MTI. MTI staat voor Market Timing Indicator. Het meet een combinatie van onze eigen index, de relative timing en de buy-to-sell ratio. En het zet dit alles om in één allesomvattende indicator. De MTI noteert ook op een schaal van 0 tot 2. MTI meet eigenlijk de onderliggende trend van de markt. En vandaag staat ze op 1,76, wat extreem hoog is. Want weet dat als de MTI rond de 1,55 à 1,60 noteert, dat markten vaak topvorming vertonen. En dit vaak gevolgd wordt door een zijwaartse beweging, maar ook door een al dan niet tijdelijke daling van de markt. Zo zagen we 19 februari dit jaar, dat was eigenlijk de voorlopige high alvorens de coronacrash kwam, toen waren we dus niet ver verwijderd van die kritische grens van 1,55. Nadien zijn de beurzen compleet onderuit gegaan. De BEL 20 tussen 19 februari en 17 maart met liefst 39% gedaald. Anderzijds, juni dit jaar noteerde de MTI aan 1,72. Ook toen hebben we nadien een korte sell-off gekregen. Daarna zijn de markten terug beginnen stijgen. Vandaag een MTI van 1,76, dus dat is nog hoger dan het niveau in juni dit jaar. Zo dadelijk bekijken we op een grafiek de VectorVist Composite, de Relative Timing, de Buy-to-Sell Ratio en onze MTI. Maar ik ga eerst deze trendkolom nog uitleggen. Het is belangrijk dat u als belegger de trend van de markt herkent. U ziet hier, de trendkolom bestaat uit 2 delen. Momenteel geeft ze up-up weer. Het eerste gedeelte van de trendkolom, dat heet de primary wave. Wat is dat? Wel, dat is het snelste signaal dat we geven.
We zeggen altijd, one day doesn't make a trend. Eén boze tweet van Trump kan de markten zoveel procent naar beneden halen. Of, een beetje positief nieuws, kan de beurzen echt omhoog halen. Daarom, one day doesn't make a trend. Wat is het snelste marktsignaal dat we hebben? Wel, dat is die primary wave. En wat is die primary wave? We gaan kijken naar onze eigen index ten opzichte van 5 handelsdagen geleden. Dat is ons snelste marktsignaal. Wat zien we nu? 76,25 is hoger dan 75,18. Het eerste gedeelte van de trendkolom, de primary wave, is dus up. Het tweede gedeelte van de trendkolom kijkt gewoon naar die MTI. De MTI noteert dus op een schaal van 0 tot 2. Als de MTI boven de 1 noteert, dan is het tweede gedeelte van de trendkolom up. We zitten dus vandaag met een up-up situatie. Onze laatste kolom. Hebben onze confirmed calls, ofwel een confirmed call up, ofwel een confirmed call down, onze meest conservatieve, onze meest trage indicatoren. Het laatste signaal dat we geven om in de markt te stappen of om defensief te worden. Wat is de situatie in Europa? Wel, hier op 10 februari kregen we een confirmed call up. De vorige confirmed call-up die dateert van midden mei. Toen zagen we een mooie opwaartse rally. Nu, hoe kregen we hier die confirmed call-up op 10 november? Wel, er moesten dan 2 voorwaarden worden voldaan. De eerste voorwaarde van een confirmed call-up, daarvoor kijken we naar onze eigen index. Die moest 2 keer 5 opeenvolgende dagen stijgen. Wat is er nu gebeurd op 10 november? Wel, de index op dinsdag 10 november was hoger dan de index op dinsdag 3 november. En 3 november was op haar beurt hoger dan 26 oktober. Hoe kan je zoiets in één oogopslag zien? Kijk gewoon naar het eerste gedeelte van de trendkolom. Als hier up staat, dan betekent dit dat we hoger zijn dan 5 dagen geleden. Een tweede voorwaarde voor de confirmed call up is die buy-to-sell ratio. Voor een confirmed call-up hebben we een buy-to-sell ratio nodig van hoger dan 1. Wat zagen we op 10 november dit jaar? De buy-to-sell ratio zat al ruim boven de 1, dus aan die tweede voorwaarde was ook voldaan. We zitten dus ook vandaag nog in een confirmed call-up. Op zich is dat heel positief nieuws, maar vergeet niet dat de MTI op extreem hoog niveau noteert en de buy-to-sell ratio ook boven het kritische niveau van 8 zit. Nu, stel dat we richting een confirmed call down gaan, moet je dan alle aandelen verkopen? Totaal niet. Wij zeggen altijd, bij een confirmed call down, blijf in de markt. Maar, koop nooit aandelen bij, want u kan nooit weten, is dit het begin van een korte daling, van een gezonde correctie, van een berenmarkt. U kan het niet weten, dus het zou zonde zijn dat u gans uw portefeuille met kwaliteitsaandelen gaat liquideren. Blijf in de markt, maar koop nooit aandelen bij. En respecteer ten allen tijde uw stoppels. Waar kan je alle regels voor de Color Guard raadplegen? Ga eens naar de views, klik op Special Reports en klik dan hier op Color Guard. U kan dat afprinten. Om een confirmed call down te krijgen, moet de markt 2 keer 5 opeenvolgende dagen dalen en de buy-to-sell ratio onder de 1 gaan. Vermits de markt al weken dag op dag altijd aan het stijgen is, telkens op weekbasis natuurlijk, kunnen we de eerste 5 dagen onmogelijk een confirmed call down krijgen. Dus ook al gaan de markten morgen helemaal onderuit, onthoud, confirmed call down, 2 keer 5 opeenvolgende dagen daling, maar u merkt, de trendkolom is up. Ik geef het maar mee, omdat we zien dit jaar, we hebben de snelste correctie ooit gehad, eind februari, we hebben de snelste berenmarkt ooit gehad. We hebben dan ook een gigantisch herstel gekregen sinds eind maart, dus het gaat heel snel. Dus let daar wel mee op, onthoud, dit zijn de meest trage indicatoren. Keer op keer herhaal ik deze informatie aan het begin van mijn journaal. Waarom? Omdat het zo belangrijk is dat u de Color Guard helemaal begrijpt en vooral dat u zelf kan zien wanneer er een mogelijkheid is dat we een ander confirmed call signaal krijgen. Voor alle duidelijkheid, Vectovest voorspelt de markt niet. Dat kan volgens ons niemand, wij dus ook niet. We hechten wel veel belang aan de trend en die geven we dan ook weer. Goed, we gaan al deze informatie eens bekijken op een grafiek. Dus we gaan naar het tabblad Graphs.
Linksbovenaan kies ik in het drop-down menu kies ik voor Market Timing. Rechtsbovenaan bij Graph Layout kiezen we voor Vectovist MTI Layout. Wat zien we hier allemaal verschijnen? Wel, we zien hier bovenaan onze eigen index in Candlesticks. We zien een 65-daags SMA, voortschrijdend gemiddeld van onze eigen index. En onderaan zien we MTI Buy to Sell Ratio RT. Ik ga die drie uitvinken, enfin, laten verwijderen. Hoe doen we dat? Door deze uit te vinken. Goed, we zien dat het 65-daags voortschrijdend gemiddelde sinds 10 juni terug aan het stijgen is. Ook vandaag nog steeds het geval. Wat zien we wel? Dat de koers aanzienlijk is uitgelopen op dat 65-daags SMA. Bijvoorbeeld, hier ging de koers botsen op het 65-daags SMA index naar boven. Botsen op 65-daags index naar boven. Ook hier botsen op dat 65-daags SMA index naar boven. Dit was dan de sell-off, eind oktober, begin november. En dan Biden werd verkozen en alles vloog naar boven. Dan gaan we eens kijken naar de MTI. Wat zien we dan hier? Ongeveer. We zien hier een MTI van 1,52. En we zeggen altijd, wees alert als de MTI richting 1,55 gaat. Vaak zien we dan consolidatie. Wat hebben we toen gekregen? Een bedemarkt van, wel de bel, is 39% gedaald. Konden we dat zien, dat dit hier 39% daling ging worden? Nee, absoluut niet. Dat kon niemand voorzien. Maar weet wel dat u wat toch voorzichtig moet zijn. Nu, wat zien we hier begin juni? Begin juni hebben we een MTI gehad van 1,71, zelfs 1,72. Juni, dat was ruim 2 maanden na de low van deze coronabedemarkt. Wanneer is de MTI nog zo hoog gegaan? Wel, ik raad u aan van eens naar het verleden te gaan kijken. En u zal zien dat dat sinds 2009 niet meer gebeurd is. De enigste keer dat dit nog is gebeurd, dat was inderdaad hier. 2 maanden na de low van de financiële crisis hebben we een MTI gehad van 1,70. Sindsdien nooit niet meer. Hier zat hem eronder, hier zat hem eronder. Nu is dat dus opnieuw gebeurd. En niet alleen 2 maanden na de low van de coronacrisis. Wat zien we ook? 6, 7 maanden na de low van de coronacrisis terug MTI's van boven de 1,70. Wanneer is dit nog gebeurd? Dat was hier hebben we de low op 9 maart, een paar maanden later MTI's van 1,70 en een maand of 5, 6 later MTI's die ook hier weer terug richting de 1,70 zijn gegaan. Toch wel heel opmerkelijk, omdat in heel die periode daartussen is de MTI nooit nog op dat niveau van 1,70 gegaan. En nu 2 keer, net na deze coronacrash. Ik suggereer natuurlijk niet dat de toekomst zich gaat herhalen. Niemand kan de beurs voorspellen, ik zeker niet. Bij Vectovist doen we daar ook geen poging toe. We hechten, zoals gezegd, wel veel belang aan de trend van de markt. En onze indicatoren kunnen u helpen bij het inschatten van de huidige situatie op de markt. Goed, dan zet ik de grafiek terug op 1 jaar. We gaan eens kijken naar de relative timing. De relative timing die staat op een positief momentum met een relative timing van 1,20. Dus boven de 1 is het momentum positief, onder de 1 is het momentum zwak. En tot slot de buy-to-sell ratio. De buy-to-sell ratio noteert vandaag aan 8,25. En als ik de grafiek op 5 jaar zet, kijk, dit is dus die rode lijn met 8,25. Kijk die grafiek op 5 jaar, dat gebeurt dus ja, niet al te veel, hè, dat die buy-to-sell ratio zo hoog gaat. Dus dat is toch wel heel opmerkelijk. Natuurlijk, je moet het niet verzoeken. Hè. Hoe komt dat nu de MTI en de buy-to-sell ratio zo hoog staan? Wel, enerzijds de uitkomst van de presidentsverkiezingen in de US.
En het nieuws van de vaccins natuurlijk, waar Pfizer mee afkwam als eerste. Die hebben voor deze euforische stemming op de beurzen gezorgd. We gaan eens kijken naar onze market timing signalen. Hoe kan u die terugvinden? Hier ziet u een drop-down menu. Klik eens op de confirmed calls. Misschien even op een jaar zetten. Het meest trage signaal van ons sprong op 10 november. Dat was dus hier. Ik werk eigenlijk meestal met de confirmed calls op, behalve na zware correcties, na zware berenmarkten. Waarom? Omdat het dan heel lang duurt voordat die confirmed calls opspringen. Gewoon omdat de buy-to-sell ratio hier op extreem lage niveaus zit. Hier zien we buy-sell ratios van 0,01. Dan weet je, eer dat die buy-to-sell ratio boven de 1 geraakt, hier zien we toch al een serieuze rally, en die buy-to-sell ratio stond nog steeds extreem laag. Daarom raad ik na zware correcties aan om eventueel, als uw beleggersprofiel het toelaat, toch eens naar een stellig signaal te kijken. En wat is een stellig signaal? Dat is de DW. In het drop-down menu kies ik voor DW. En bij graph layout kies ik ook voor ProTrader Timing DEW. We gaan eens kijken. We zetten hier de deadline. Dat is op 3 november. De confirmed calls die waren pas op 10 november. Dus u bent er een week sneller in. Misschien nog heel kort uitleggen. Waarvoor staat de DEW? De D is van Deep Trended Price Oscillator. Dat is een oscillator. Boven de 0 is positief, onder de 0 is zwak. De E van DEW, dat zijn die envelopes hier, die twee blauwe lijnen. Dat is eigenlijk de range waartussen onze eigen index beweegt. En de W, dat is het 30-daags Weighted Moving Average. Wat is er nu gebeurd op 3 november? We kregen een DEW-up-signaal. Hoe kwam dat? Onze eigen index was hoger dan het 30-daags Weighted Moving Average. Eigen index boven die witte lijn. En de tweede voorwaarde is die DPO. Als die positief is, en dat ziet u hier, als die twee voorwaarden voldaan zijn, dan krijgen we in een DEW-up-signaal. En dat kan heel interessant zijn na zware correcties of zware berenmarkten, omdat u dan iets sneller in de markt bent. En tot zover al onze market timing signalen en indicatoren. Al gaan we nog even heel kort kijken naar de situatie in Europa en die vergelijken met USA. Europa staat links, USA staat rechts. Europa hebben we net besproken. Wat kan ik u zeggen nog over USA? Wel, in USA zitten we ook sinds 10 november in een confirmed call-up. Dat is een beetje toeval dat dat op dezelfde dag is, want het zijn twee aparte databases. Het zou dus kunnen dat Europa in een down zit en USA in een up en of omgekeerd. Okay? Het momentum in de USA is positief met een momentum van 1,12. De buy-to-sell ratio is ook positief met een buy-to-sell ratio van 3,47. En de MTI noteert ook hier extreem hoog met een MTI van 1,70. Nu, wat valt mij persoonlijk op? Daarvoor ga ik even naar de Vectorvest zelf. Ik ga naar de viewers. Ik ga dan naar de stockviewer. Ik ga twee tickers ingeven. RUT, dat is de ticker van de Russell 2000. En DJT, dat is de ticker van de Dow Jones Transportation Average. Ik open die grafieken. Wat vind ik positief met betrekking tot de markten? Dat is het volgende. De Dow Jones... Ik ga eerst een Dow Jones laten zien. De Dow Jones Transportation Index heeft eindelijk een nieuwe all-time high neergezet. Want... tot voor kort was dit de all-time high. En nu hier zien we, dat heeft bijna 2 jaar geduurd, en nu, de laatste weken, nieuwe all-time highs in de Dow Jones Transportation Index. En op zich is dat eigenlijk goed nieuws als deze index meedoet. En ook, het is een breed gedragen rally. Want, en ook dit is positief voor de markten, ook de Russell 2000 is er afgelopen week in geslaagd om voor het eerst een nieuwe all-time high neer te zetten. De vorige top, voor het eerst sinds 2 jaar, want de vorige top die dateerde al van hier, augustus 2018. En dus nu hebben we een nieuwe all-time high
neergezet. Voilà. Tot zover al onze market timing signalen en indicatoren. Simon vraagt, is een proefabonnement USA of Europa of beide? Wel Simon, ik heb goed nieuws voor u. Vroeger was een proefabonnement USA en Europa. Sinds kort, sinds eind oktober, heeft u toegang tot alle databases. Dus u krijgt niet alleen USA en Europa, u krijgt er ook nog eens bij Canada, het Verenigd Koninkrijk en Australië. Er is trouwens nu een speciale aanbieding met betrekking tot Black Friday. 30 dagen, geen 60, maar 30 dagen Vectovest voor 1 euro. 1 euro. U moet maar eens kijken. Ik zie dat er ondertussen wel al wat gokjes binnengekomen zijn. Dat is goed, want ik ga inderdaad naar het volgende punt. En dat is de voorstelling van een bedrijf met perfecte earnings. Met perfecte earnings bedoel ik dus dat het bedrijf de afgelopen 5 jaar nooit onder de lat is gegaan bij het rapporteren van kwartaalresultaten. Het bedrijf rapporteerde in oktober uitstekende kwartaalresultaten. Het steeg toen met ruim 15%. Ik ben te laat op het feest, hoor ik u misschien al denken. Wel, het aandeel is op het Pfizer-vaccinnieuws serieus gedaald. Noteerde daardoor zelfs onder haar 50-daags SMA. Het heeft zich wel snel herpakt en vandaag noteert het 3-4% boven het 50-daags SMA. Eens even kijken in de chat of iemand juist heeft gegokt. Michel zegt Nestlé. Nee, dat is het niet. Dus een goede gok natuurlijk. Patrick heeft het juist, Luc heeft het juist. En dat zijn de goks die binnengekomen zijn voor dit aandeel. Het juiste aandeel is, ik had als tip gegeven, Lausanne. Hè. Dat ze genoteerd zijn, hoofdkwartier in Lausanne, Zwitserland. Ik heb het hier over het aandeel Logitech. De ticker is Logi. De thuishaven is dus Zwitserland. Maar het aandeel heeft ook een notering in USA. En de ticker daar is Logi. Logitech werd in 1981 opgericht in Lausanne, breidde zich al snel uit naar Silicon Valley. Logitech, u kent het waarschijnlijk wel, is een bedrijf dat zich richt op innovatie en kwaliteit. Producten en ervaringen ontwerpt die zich een plaats verwerven in het dagelijks leven van mensen. In mensentaal, wat verkoopt Logitech zoal? Ze zijn vooral bekend van hun toebehoren voor computers. Zijn de muizen. Ik werk hier op dit eigenste moment met een muis van Logitech. Verder hebben ze ook toetsenborden, webcams, headsets, laptops, camera's voor thuisbeveiliging, speakers, afstandsbedieningen voor presentaties, denk aan die laserpointers, etc. Logitech verkoopt producten in vrijwel elk land ter wereld en is uitgegroeid tot een multimerkbedrijf dat producten ontwerpt die mensen samenbrengen door muziek, games, video en computernetwerk. De CEO heet Bracken Darrell. De omzet bedroeg afgelopen jaar $3.6 miljard. En Logitech heeft vandaag een marktkapitalisatie van $14.4 miljard. Het bedrijf heeft wereldwijd ruim 6.600 werknemers. Logitech noteert in de computersector. Belangrijk? Het bedrijf is schuldenvrij. En het heeft zelfs een netto en cashpositie van $917 miljoen. Logitech zit dus goed bij kas. Het heeft dit jaar zelfs een donatie van liefst $200.000 gedaan aan het Global Giving Coronavirus Relief Fund, aldus hun website. We gaan eens kijken wat Vectovest te zeggen heeft over Logitech. Dus we gaan in de software naar de viewers. Ik klik dan op Stockviewer en de ticker geef ik in. En dat is dus Logi. Het aandeel is ondergewaardeerd. De koers $83. Vectovest kleeft een value van $102 op het aandeel. De relative value, het lange termijn koerspotentieel op een schaal van 0 tot 2, bedraagt 1,49, hetgeen uitstekend is. De relative safety, dat is de volgende kolom, bedraagt 1,45, hetgeen ook hier uitstekend is. Het bedrijf heeft een verwachte winstgroei van liefst 20%. De waardering is niet spotgoedkoop, maar is ook niet vreselijk duur. Een price-earning van 24.
Gaan we eens kijken naar de grafiek. U kan dat op verschillende manieren doen. Ofwel klikt u hier op Graph All of Graph Selected. Ofwel gaat u op Logitech staan, rechtermuisknop View Stock Graph. U krijgt dan de grafiek zo. Door hier op dat vierkantje te doen, gaat hij natuurlijk maximaliseren. Dit is de grafiek op 2 jaar. Dat ziet u hier rechts onderaan. Kijken we eens naar de grafiek op 5 jaar. Dan zien we dat op 5 jaar het aandeel is gestegen van 14 naar $83. Ondanks die forse stijging is het aandeel, ik zet nu de value op, het aandeel is nooit zo ondergewaardeerd geweest als vandaag. De relative value, dat is hier, dat is het lange termijn koerspotentieel. Die noteert op een schaal van 0 tot 2. Wat zien we hier? Kleine 5 jaar geleden, slecht lange termijn koerspotentieel. Maar wees alert als u de relative value ziet uitbreken. Wat is er in het najaar van 2016 en in het voorjaar van 2017 gebeurd? De relative value is uitgebroken. Van niveaus van 0,75 naar hier niveaus van 1,35. Beetje later zelfs hadden we hier niveaus van net geen 1,40. Vanaf 1,40 is het uitstekend. Koers toen $30,9. Wat is opmerkelijk? Je zou kunnen zeggen, goh, het is al heel hard gestegen. Dat is natuurlijk wel waar. Maar wat het zeer opmerkelijk is, dat de relative value vandaag 1,49 is. Natuurlijk opgelet, want daar heeft corona wel veel mee te maken. Dan belangrijk, misschien waarom? Ja, ze verkopen vooral zaken voor op uw computer thuis. Zoals muizen, klavieren, etc. Veel meer mensen die van thuis werken. Dus ik ken iemand die had in het voorjaar iets besteld bij Logitech. Heeft daar 5 weken op moeten wachten. Met die coronacrisis. En dat is dus ook gebleken uit de omzetgroei dit jaar. Maar daarover hebben we het zo dadelijk meer. Gaan we eens kijken naar de safety. De relative safety. Vanaf 1,20 is die zeer goed. Vanaf 1,40 is die uitstekend. Ook hier zien we ruim een jaar geleden is die safety beginnen stijgen van niveaus van onder de 1. En hier zien we niveaus tot 1,30. Koers toen $40. Wees alert als je een relative safety ziet uitbreken naar niveaus van 1,30 of hoger. Vandaag noteert de relative safety op het hoogste niveau in de afgelopen 5 jaar. Price-earning is 24, maar kijken we naar de afgelopen 5 jaar... Wel, dan zagen we hier zelfs hogere price-earnings, 28 zelfs. Nu, we hebben hier ook wel price-earnings gezien van 17 tot en met 21 ongeveer. Dus vandaag zit het wel wat hoger, maar vergelijken met 3, 4, 5 jaar geleden, ja, zien we dat die waardering puur qua price-earnings, price-earnings zegt natuurlijk niet zoveel, enfin, toch niet op zich, zien we dat de koers toch serieus is doorgestegen en de waardering is eigenlijk zowat min of meer hetzelfde gebleven. Het is een groeibedrijf. Wat zien we daar? Hoe zien we dat? Vandaag hier de GRT. Dat is de verwachte winstgroei voor de komende 1 à 3 jaar en die bedraagt 20%. Dit aandeel is niet immuun voor correcties op de markt. Bovenaan ziet u de aanbeveling. Rood met S. Rood met S is sell. Groen met B is buy en wit met H is hold. Wanneer is het aandeel de afgelopen 5 jaar op sell gesprongen? Wel, slechts 2 keer. Dus dat is natuurlijk geweldig. Hè? Als ik hier, stel dat u hier erin zit, het aandeel heeft ook hier op buy verschillende keren gestaan, dan maakt u heel die rit mee. Hier, een beetje verder, springt het op sell. Bent u het kwijt? Nadien, stel dat je terugkoopt met een buy, want ik zeg altijd, goede kwaliteitsaandelen die je zet kwijtgespeeld omdat de markten een beetje depressief zijn. Wel, bij een upsignaal, goede aandelen, die kan u natuurlijk terug in portefeuille nemen. Ook hier zien we met corona een sell, maar uiteindelijk is die op 5 jaar, bent u dit aandeel slechts 2 keer kwijtgespeeld en dan nog. Zou kunnen zeggen, goh,
de markten overdrijven, ik ga hier niet al mijn kwaliteitsaandelen buiten gooien, dan loopt u natuurlijk altijd meer risico. Ieder moet dat altijd voor zich bepalen. Maar dit is heel belangrijk. Let your profits run. Ook hier zien we vanaf die buy hier, ja, dan is het aandeel ja, op momenten meer dan verdubbeld. Dus heel belangrijk bij het beleggen, let your profits run. Gaan we eens kijken naar de moving averages. 50-daags, ja nee, dan moet ik even de daggrafiek zetten en niet de weekgrafiek. Dus dit is de daggrafiek. Dan zien we dat de koers $83 is. Het 50-daags SMA is $80. Het 200-daags SMA is $62. Dan gaan we eens kijken. Ik ga straks de vragen behandelen, anders spring ik te veel van de nak op de tak. We gaan eens kijken naar de earnings. Dan moet ik mijn slides er terug bij nemen. De earnings van Logitech. Ze hebben voor het laatst gerapporteerd op 19 oktober. De Street verwachtte een gaap EPS van $0,45. Wat hebben we gekregen? $1,11 beter dan verwacht. We kregen $1,56 winst per aandeel. Dat is een gigantische earnings beat. De omzet, wat vindt u daarvan? 75% stijging year to year. Ook hier, de omzet was veel beter dan verwacht. We kregen een omzet van $1,2 miljard, terwijl men maar $800 miljoen ongeveer verwacht. Enorm sterke kwartaalresultaten dus. Wel, hoe reageerde de koers toen op 19 oktober? Daarvoor gaan we nog eens even kijken naar de grafiek. 19 oktober, nabeurs heeft het aandeel gerapporteerd. Hoe kan u dat zien? Klik hier onderaan eens op die earnings en dan gaat u hier een vlaggetje zien, enfin, een E zien staan in een vierkantje. Dan weet u, ah, hier zijn er kwartaalresultaten gebeurd. De koers is gestegen van 80 naar zanderdags $92. De koers ging gigantisch naar boven. Soms zie je hier dan de E en dan zie je pas de dag erna die gap naar omhoog. Dan is dat natuurlijk als het aandeel op die dag na beurs heeft gerapporteerd. Hier heeft het dan voor beurs gerapporteerd. En daardoor is de koers hier pas echt gestegen op de dag van de earnings zelf. Maar zo weet je dus dat het afhankelijk is na beurs of voor beurs. Dat hangt natuurlijk van bedrijf tot bedrijf af. Goed, fantastisch gestegen. Natuurlijk, de gap die gemaakt wordt, die moet altijd gesloten worden. Dat is hier alweer gebeurd. Hoe komt dat nu? Was dat slecht nieuws? Wel, dit is vrijdag 6 november. $93. Maandag $75. Wat is hier gebeurd? Een gigantische tuimelperte. En die heeft te maken met het vaccinnieuws van Pfizer. Vaccinnieuws van Pfizer. Wat hebben we gezien? Alle technologieaandelen onderuit. En vooral de aandelen die profiteren van thuiswerk. Zoals Slack en Zoom en dus ook Logitech. Logitech daalde meer dan 17% op die dag. Alle koersstijging van die schitterende kwartaalresultaten was dus ineens teniet gedaan. Het aandeel noteerde hier zowaar onder zijn 50-daags SMA. Ondertussen zien we dat de koers heel lichtjes terug aan het aantrekken is en vandaag dus nipt boven het 50-daags SMA noteert. Op deze slide ziet u nogmaals dat Logitech uitmuntende resultaten heeft behaald. Niet alleen een enorme omzetgroei, ook, ik heb het even opgezocht, Logitech heeft een return on equity van 38% en een net margin van 18%. We zien ook een enorme toename van de cashflow. En dan zien we wel meer dat koersdoelverhogingen snel volgen na die resultaten. JB Morgan sloeg zelfs mea culpa. Zij gaven toe dat ze te vroeg waren geweest met hun downgrade voor de kwartaalresultaten van Logitech bekend werden gemaakt. Na de resultaten keerde JP Morgan haar kar en schreven ze Logi logging back on.
natuurlijk een verwijzing naar de ticker van Logitech, Logi. Het koersdoel werd verhoogd van 87 naar 100 dollar. Gaan we eens kijken naar de kwartaalresultaten in het verleden. De eerste kolom zijn de earnings, de tweede kolom omzet. Groen is beter dan verwacht. U ziet ene keer rood. Maar goed, rood is eigenlijk in lijn met de verwachtingen, want er staat hier missed by 0 dollar en 0 cent. Dus dit was in lijn van de verwachtingen. En voor de rest van 2020 tot 2018 altijd beter dan verwacht. De jaren ervoor, ook hier altijd beter dan verwacht. Via Sites as Seeking Alpha kan u dus teruggaan tot 5 jaar in het verleden. Als u zich afvraagt waarom sommige aandelen toch altijd maar blijven stijgen en dat u zich denkt van ja, dat koop ik niet, want dat is toch al wel veel te duur, het is wel al veel te hard gestegen, ga altijd eens kijken naar de earnings. Via Sites as Seeking Alpha kan u makkelijk teruggaan tot 5 jaar in het verleden. En dit soort bedrijven, die keer op keer bevestigen met het rapporteren van kwartaalresultaten, wel dat soort bedrijven krijgt zo op die manier, onder andere op die manier, een hogere relative safety. 11 Wall Street's analisten die hebben ratings en koersdoelen voor Logitech aangepast in het afgelopen jaar. Een gemiddelde koersdoel is 89 dollar. Dat betekent dat volgens deze koersdoelen van deze analisten dat Logitech een opwaarts potentieel heeft van 6,4%. Het hoogste koersdoel is 116 dollar van Davidson. Het laagste koersdoel dat ik heb gevonden is, hou u vast, 47 dollar. Van die analisten hebben, 11 analisten hebben er 1 een verkopen aanbeveling, 3 een hold en 7 een kopen aanbeveling voor Logitech. U krijgt niet alleen mooie koerswinsten de afgelopen jaren, Logitech keert ook een weliswaar bescheiden dividend uit. Wat is altijd heel belangrijk bij het dividend? De payout ratio. Vergelijk de dividend yield met de earning yield. Wat zien we? Een dividend yield van 1,0, een earning yield van 4,0. Dat betekent dat er veel meer geld, winst per aandeel in het bedrijf blijft om verder te investeren bijvoorbeeld. Slechts een deel wordt uitgekeerd in de vorm van een dividend. Dat betekent ook dat bij een zware crisis dat Logitech perfect in staat is om haar dividend te handhaven. Ze keren een dividend uit van 87 dollar cent, geeft een yield ten opzichte van de koers van 1%. Dat is niet zoveel, maar goed, u heeft er natuurlijk wel, als u er al in zit, fantastische koerswinsten voor in de ruil gekregen. De DS, dat staat voor dividend safety. Hoe veilig is het dividend? Wel, vergelijk gewoon de dividend yield met de earning yield. Dat is heel gezond als de dividend yield veel lager is dan de earning yield. Dus het dividend is heel veilig. We hebben hier een dividend safety van 96 op 100. Vectorvest verwacht dat het dividend met 13% zal groeien. En dit is onze dividendindicator. De Y staat voor yield, de S voor safety en de G voor growth. Op een schaal van 0 tot 2, 1,18. En dat is dus goed. Wordt het aandeel geshort? Wel, volgens de info die ik heb gevonden op MarketBeat, want dit staat helaas nog niet in Vectorvest, maar volgens de info op MarketBeat is de huidige short interest ratio 16 dagen en zijn in totaal 1,5% van het aantal uitstaande aandelen geshort. Dan nog twee weetjes. In mei 2020 heeft Logitech goedkeuring gegeven om 250 miljoen aandelen terug aan te kopen in de komende 3 jaren. En een tweede weetje is, met betrekking tot het overname, wel heeft Logitech een speciale constructie om zich te beschermen tegen vijandige overnames. Wel, onder de Zwitserse wetgeving van de Swiss Stock Exchange Law, en iemand die 33 en 1 derde van alle aandelen in bezit heeft, die is verplicht om een overnamebod te doen op alle resterende aandelen. U kan zich daar tegen beschermen en Logitech heeft daar niet voor gekozen. Er hangt dus een klein speculatief kantje aan Logitech, al mag dat natuurlijk nooit de enige reden zijn om een aandeel te kopen.
En tot zover de voorstelling van het aandeel Logitech. Goed, ik ga eens even de chat erbij nemen. Ik ga eens kijken. Er zijn heel veel gokken, zie ik nog, voor het aandeel dat ik zebiet ga bespreken. Simon heb ik beantwoord. Mark zegt hoe een extra moving average toevoegen als parameter. Ik ga dat even kort laten zien. Nu, volgende week, de tweede, is er een Q&A-webinar met mezelf. Daar kan u ook al uw vragen losvuren. Maar ik ga het u toch al even laten zien, Mark. Ik zet de grafiek op een jaar. Om de moving average toe te voegen, klikt u op Add Parameter. Excuseer. U gaat hier staan in het vakje van slotkoers, openingskoers, hoogste koers, laagste koers. Daar gaat u staan. Rechtermuisknop, Add Moving Average. En dan heeft u de keuze Simple, Exponential of Weighted. U kiest bijvoorbeeld voor Simple. En u heeft de keuze 10, 20 of 40. U gaat zeggen, is dat alles? Nee, natuurlijk niet. Ik neem nu 40. Ik scroll naar beneden. Hier ziet u 40-daags gemiddelde. En u kan dat gaan liggen aanpassen. Door die zwarte driehoek naar beneden. Of door naar boven te gaan. Nu, Mark, ik zie al uw vragen hier en nog van een aantal andere mensen. Wat ik aanraad is, ga naar victorvis.be. Klik op workshops en webcasts. En het is echt een must dat je dat bekijkt, vind ik. In het begin is het even doorbijten. Ik weet dat ook wel. Ik herinner mij hoe het was als ik zelf abonnee werd in 2013. Dat was niet evident, maar voor u zijn er heel veel ondersteuning beschikbaar. Ga naar victorvis.be, klik op die webcasts en events. En dan zal u zien, aan de slag met Victorvis deel 1, deel 2, deel 3. Klik hierop, op die deel 1, op deel 2, deel 3. Dat zijn drie webcasts. Als u die heeft bekeken, dan kent u de basis van Victorvis, kan u ermee werken. Oké. Ik ga, want er zijn toch veel vragen, ik ga die nog heel even houden voor de Q&A, want ik heb 2 uur Q&A binnen een week en half. Dus ik ga dat nog heel even dat tot dan houden. Goed. Ik ga eens kijken. Waarom niet kopen op Zurich, zegt Luc. Ja, je kunt dat perfect, hè. Dat je dat nu koopt op Zurich of op US. Ik heb geen Zwitserse franken, ik heb wel dollars altijd staan, dus ik vind dat gemakkelijk. Groeten, Luc uit Brugge. Luc, ik hoop dat we terug naar Brugge kunnen komen na corona. U weet, die zaal is die corona-proof, dus voorlopig zal het in het voorjaar nog Gent en Kortrijk worden. Ik hoop u daar te mogen verwelkomen. Dat vind ik een rare vraag. Welke aanbeveling krijg je de eerste dag dat de aanbeveling op cel springt? Wel, Michel, als een aandeel op cel springt, ja, dan springt het op cel. Dan kan dat aandeel verder dalen, maar dat kan ook terug beginnen stijgen en eventueel terug naar hold gaan. David zegt een opmerking die ik wel lees, die ik wel vaker lees. Als iemand iets heeft gekocht, heeft een tijdje niets nieuw nodig. Met corona heeft iedereen alles gekocht, lijkt het niet logisch. Dat de komende tijd omzet en groei wat zou terugvallen en het aandeel is dus wat overgewaardeerd. Wel, de value is uitgebroken, de markt. David bedoel ik. Natuurlijk heeft dat te maken, ik zie wel bij meer aandelen die profiteren van de coronacrisis, dat het, zeg het eens, dat de value stijgt. Anderzijds moet u weten, kijk eens hier bijvoorbeeld. Hier, augustus. Nou, oké, dit is corona. Dit was voor corona. Momentje, ik even die moving averages hier weghalen. Ik ga de grafiek op 2 jaar zetten. Oké. De relative value, het lange termijn koerspotentieel, is hier gestegen. Natuurlijk omdat de koers gigantisch daalde, is het lange termijn koerspotentieel gestegen. Voor de coronacrisis, vorig jaar in december, hadden we een RV van 1,20, 1,10. Dat is niet slecht, dat is ook niet schitterend, maar we hadden al een safety van 1,40. Dus dat zullen we zien, Mark, David. Dat kan natuurlijk allemaal zijn. Dus dat heb ik ook gezegd daarjuist, hè, dat dat het enigste gevaar is. Maar wie zegt dat we in de toekomst allemaal niet wat meer thuis gaan werken? Ja, we zullen zien. Er zijn ook mensen die Logitech nu pas hebben ontdekt. Hoe goede apparatuur ze hebben. Niet waar, Mark uit Beveren. Logitech, toch
Geweldige muizen dat ze hebben. Ja, iemand vraagt, Ad vraagt, de ticker voor de rente in de US, dat is TNX, Mark. De 10-year treasury in de US, dat is TNX. Voilà. Ik ben door de vragen, ik ga even voortdoen, want ik heb weer veel te veel voorbereid, zie ik. Upcoming earnings. Er zijn bedrijven die dus nog moeten rapporteren. Het kwartaalresultatenseizoen in de US loopt op haar laatste benen. Maar nogmaals, enkele interessante bedrijven die nog moeten rapporteren. We gaan eens kijken. Het belooft volgende week een kalme week te worden, want donderdag is het Thanksgiving. Vrijdag is het Black Friday, dus geen kwartaalresultaten op die dagen. Deze week zijn er verschillende bedrijven die nog rapporteren. Het enige dat mij wat opvalt is Autodesk. Gaan we naar de week erna? Wel, de week erna kijk ik op dinsdag uit naar de kwartaalresultaten van Salesforce, van Veeva Systems, woensdag Synopsys. En op donderdag 3 december rapporteren ook nog DocuSign en Dollar General. We gaan eens kijken naar de waarderingen in Vectorvest. Wat heb ik gedaan? Ik heb al die bedrijven die dus de komende 2 weken rapporteren, die ik net heb opgesomd, die heb ik in een watchlist gestoken. Journaal Upcoming Earnings. U ziet ze hier staan. Ik ga ze even op safety noteren, rangschikken. Wat valt op? Op DocuSign na hebben ze allemaal wel een goede safety, vooral dit. Hè. 1,20 is zeer goed, 1,40 en hoger is uitstekend. Dus deze hebben 4 van de 6 zeer goede safeties. Autodesk flirt met een zeer goede, 1,20 is zeer goede safety. DocuSign is een verhaal apart. Kijken we naar de relative value. Salesforce is wel pittig gewaardeerd. Ook het lange termijn koerspotentieel niet zo goed. Synopsys scoort goed in RV en RS. Veeva Systems scoort zeer goed op safety. Vrij goed op RV. Dollar General is top. Hebben op 31 augustus, mijn journaal van een maand of 3 geleden zeker, heb ik dat heel uitgebreid besproken. U kan dat opvragen via de universiteit. Gaat gewoon naar vectorvest.be en bij leerbeleggen klikt u op universiteit. Dan moet u gewoon inloggen en dan kan u mijn presentatie van Dollar General bekijken. Dan hebben we nog Autodesk en DocuSign. We gaan eens kijken naar die grafieken. Salesforce, de laatste kwartaalresultaten waren inderdaad hier. Dat was een gigantische jump toen. Sindsdien... Ja, de koers was ook 25% gestegen. 1 op resultaten, 2 op het nieuws dat het werd opgenomen in de Dow Jones. Gaan we eens kijken. Vandaag zit het 3%, een dikke 3% boven zijn 50-daags SMA. Gaan we eens naar de volgende kijken. Synopsys, kijk eens op 5 jaar. Dat is toch wel gewoon geweldig. Voor de mensen die het vonden dat het... hier te hard gestegen was, of hier te hard gestegen. Kijk hier naar die momenten. Hè. RV, zeer goed. RS, zeer goed. Of hier was het misschien te hard gestegen. Dan moet je zien, dan begint het vaker. Vaak heb je dat kwartaalresultaten. Koek springt naar omhoog. En dan heb je 2 mogelijkheden. Ofwel zijn er dan wat winstnemingen, ofwel krijg je de dagen daarna allemaal koeksdoelverhogingen en dan blijft het aandeel stijgen. Let your profits run, heel belangrijk. En weet, kwaliteitsaandelen gaan mee onderuit in coronacrisissen, in zware beurscorrecties, maar kwaliteitsaandelen die herpakken altijd als eerste. Synopsys heeft ook wel last gehad hier van het goede nieuws omtrent het coronavaccin. Dan zien we dat de value een inhaalbeweging maakt. De relative value... Zie, dat bedoel ik. Hè. De relative value kan soms tijdelijk dippen, maar zolang dat in trend goed is, is er niks aan de hand. Wat zien we hier? Op de low was de relative value zwak. Koers is beginnen stijgen, en dat zie ik toch graag. Hè. De koers van 100 naar 218, en toch is het lange termijn koerspotentieel hoger dan hier in maart. En die safety, wel, dat ziet u hier, die zit al 5 jaar, 4,5 jaar op zeer hoog niveau. Leuk aandeel. Dan gaan we eens kijken naar de volgende. Veeva Systems.
Ook een leuke. Is dat ook wel duur natuurlijk voor de mensen? Ja, sommigen verdragen dit natuurlijk niet. Ik begrijp dat. 92 price earning. Ja, dat is veel te duur, meneer. Daar is zeker iets voor in te brengen. Ik ga dat niet ontkennen. Anderzijds, hier aan koeksen van 170 hadden we ook price earnings van in de 90. Dat is nooit een aandeel dat u gaat kunnen oppikken hier de eerste, enfin, de afgelopen jaren en ik vermoed de eerste maanden ook niet. U gaat dat aandeel niet oppikken aan price earnings van 20. Dat is ook een gigantisch groeibedrijf. We hebben hier al jaren aan een stuk 24 tot 27% verwachte winstgroei. Dus dat moet je weten. Als je heel defensieve belegger bent, dan kun je zeggen, ja, dat is niks voor mij. En daar is ook niks mis mee natuurlijk. Ik ga je zeker niet aanraden van dit soort aandelen te kopen als u dat te duur vindt. Ieder moet dat voor zich uitmaken. Wat zien we alleen hier ook wel? Dat de safety is echt wel uitgebroken. Goed, we gaan even verder. Dollar General, dat vind ik persoonlijk ook een geweldig aandeel. Ik heb het niet voor niks dit jaar hier ergens voorgesteld eind september. Dat zal hier ongeveer geweest zijn. Waarom vind ik dat een leuke? Kijk eens hier op 2 jaar. Ondergewaardeerd. Value breekt echt zelfs hier enorm uit. Relative value, al jaren zeer hoog. Safety, uitstekend. Plus, zeer crisisbestendig aandeel. Je moet maar eens kijken wat ze doen, of bekijkt mijn webinar opnieuw via de universiteit. Je moet maar eens kijken wat ze doen, maar zeer recessiebestendig. Wat hebben we nog? Autodesk. Autodesk, op 5 jaar is dat een heel mooi parcours. Daarmee dat ik het ook laat zien. Op 5 jaar gaan we hier van 63 naar $254. Nu, Autodesk, nu pas een hogere relative value. De safety is ook nu pas hoger. Dus deze heb ik zelf niet in portefeuille. Maar heeft ook wel een geweldig parcours afgelegd. Staat ook hier wel weer duurder aandelen. We komen van price earnings van 160 hier. In januari, price earnings van 160, dat is ja, een beetje gemilderd, ik weet niet of dat het juiste woord is, naar price earnings van 50 vandaag. Oké. Wat vind ik nog wel een interessante om te laten zien? Dat is het aandeel DocuSign, hè? DocuSign heb ik in mijn workshops laten zien, nog niet zo lang geleden. Dat is natuurlijk een aandeel dat enorm profiteert ook van de coronacrisis. De vraag is natuurlijk na thuiswerken. Maar goed, vroeger daar waar raden van bestuur moesten bijeenkomen, iedereen moest tekenen, gebeurt dit nu via DocuSign online. Iedereen heeft binnen 15 minuten getekend en die documenten, ja, dat kunnen verkoopscontracten zijn voor huizen. Dat is allemaal wettelijk geregeld in de US. Staat peperduur, maar is wel een interessant bedrijf. Dus dat soort bedrijven die rapporteren de komende, enfin, dat soort, deze bedrijven die rapporteren de komende 2 weken. Ik ga eens even kijken. Angela vraagt, is Thermo koopwaardig? Wel, Angela, ik mag natuurlijk geen aankoopadviezen geven. Dat weet u. Kijken we naar Vectorvest, dan zien we dat die 13% heeft prijsgegeven. Ook hier weer, hè, vermoedelijk uit ja, minder werk na coronacrisis. Hè, zij zijn toeleverancier van high-tech laboratoria. Dat zou kunnen. Anderzijds, kijk hier bijvoorbeeld op 10 jaar, fraai, van 52 naar 54. Kijk op 8 jaar, op dit kleine dipje na, heeft hij altijd een relative value van 1,20 of hoger. Zijn dat safety? Ik heb nu een grafiek op 9 jaar. Safety is hier uitgebroken. In eind 2012 altijd boven de 1,20. Dus ik blijf dit een topbedrijf vinden. En ja, u kan het nu kopen met 13% korting. Nu, we zeggen, koop nooit dalende aandelen. Maar ik zag al deze week een koopadvies. Ik dacht van Bank of America, als ik goed zit. We moeten het maar eens nakijken via Seeking Alpha. Die vonden dat het er een beetje over was. Omdat het aandeel van 530 naar 450 is gedaald en zij gaven het aandeel terug een koopadvies. Goed, het is 10 uur.
Normaal sluit ik dan af, maar ik heb nog één bedrijf voor u. Ik dacht, u gaat me het zo'n mij niet moeten missen, want dat hebben we het straks nog over. Straks nog twee extra webinars in december van mezelf. Maar het journaal, dat zal pas terugkomen begin januari, vermoed ik. De data liggen nog niet vast voor het journaal, daarover straks meer. Maar dus ik wil u toch nog één aandeel voorstellen. Ik dacht, het is de laatste keer dit jaar het journaal, dus ik ga toch nog een extra bedrijf meegeven. En dat bedrijf, dat is een groeibedrijf met een hoge relative safety. De IPO, de Initial Public Offering, dus het beursdebuut, vond plaats in april 2012. Sindsdien het aandeel gestegen van 22 naar $341, een stijging van 1405%. Ook hier ga ik eens kijken naar de chat. Mondeles, nee. Herman uit Rotterdam, proficiat. U heeft het juist. Zien dat iemand anders nog heeft gegokt. Ja, en Luc uit Brugge, ook u proficiat. Ik heb het hier over het aandeel EPAM Systems. EPAM Systems, een wereldwijde leverancier van digitale platforms, engineering en softwareontwikkeling aan klanten in meer dan 30 landen in Noord-Amerika, Europa, Azië en Australië. De omzet bedroeg vorig jaar $2,5 miljard. 60% van deze omzet werd behaald in Noord-Amerika. Europa was goed voor 32% van de omzet. EPAM Systems heeft $1,050 miljoen aan cash assets, terwijl de totale schuld, slechts $25 miljoen bedraagt. Een zeer gezonde financiële situatie dus. EPAM telt 38.000 medewerkers. Het hoofdkwartier is gelegen in Newton, Pennsylvania. En de CEO heet Arkadiy Dobkin, die ook 3,8% van alle aandelen in zijn bezit heeft. We hebben hier te maken met een marktkapitalisatie van $19 miljard. Het aandeel zit in Vectovest onder de softwaresector. Kijk naar deze link. EPAM Systems noteert in de Fortune 100 Fastest Growing Companies. Het bedrijf staat op plaats 21 in deze lijst, hetgeen toch wel heel knap is. U ziet hier de link, of u moet het maar eens googelen, dan zal u het wel terugvinden. De EPS is de afgelopen 3 jaar met gemiddeld 44% per jaar gestegen. De omzet is de afgelopen 3 jaar met gemiddeld 26% gestegen. We gaan eens kijken wat Vectovest te zeggen heeft over EPAM Systems. Dus we gaan naar de stockviewer. Trouwens, nieuw record zie ik qua aantal kijkers. Dat is leuk. Dat is de laatste maanden meer in stijgende trend. We hebben natuurlijk via de dag van de tips veel nieuwe abonnees bijgekregen. Maar dan ook de online workshops in november. Er zijn heel veel abonnees uit voortgekomen. Speciaal proefabonnement, 60 dagen gedaan. Dus heel leuk, van vandaag toch wel een nieuw record zie ik aan aantal kijkers. Dus heel leuk. Goed, wat zegt Vectovest over EPAM Systems? De ticker is dus EPAM. Het aandeel is overgewaardeerd. We hebben hier te maken met een koers van $341, de value $253. Desalniettemin is de relative value, dat is het lange termijn koerspotentieel, die is wel positief. Op een schaal van 0 tot 2 is die zeer positief met 1,27. Hoe kan een aandeel nu overgewaardeerd zijn en toch een mooi lange termijn koerspotentieel hebben? Wel, kijk naar de GRT, de verwachte winstgroei voor de komende 1 à 3 jaar. We hebben hier te maken met 18% verwachte winstgroei voor de komende 1 à 3 jaar. De safety staat aan 1,46, hetgeen uitstekend is. En de waardering die is pittig, met een price-earning van 47. EPAM is dan ook een groeibedrijf. Gaan we eens kijken naar de grafiek. Dat is de grafiek op 2 jaar. En dan zien we, op 2 jaar is het aandeel gestegen van 121 naar $341. Kijken we naar de grafiek op 5 jaar. Hoe doet u dat? Rechts van onder klik ik hier op 5 jaar.
dan zien we dat EPAM is gestegen van 77 naar $341. Maar als je hier die balk naar links uittrekt, dan kun je verder in de tijd gaan en dan zie je dat stopt hier. April 2012, toen was de IPO, de IPO was iets vroeger, in februari, en in april kwam EPAM Systems in Vectovest, toen aan koersen van $20. Vandaag $341. Een indrukwekkende rit dus. Kijken we over die periode naar de relative value, het lange termijn koerspotentieel. Wat zien we gebeuren? Hier, in 2012 tot 2013, is die relative value helemaal uitgebroken. We zien hier begin 2013 relative values van 1,42. Toen koersen van $25. Heel mooi instapmoment. Nu, de safety was op die moment nog niet goed. Dat is ook logisch, want als een bedrijf net beursgenoteerd, net in Vectovest komt, ik zal het zo zeggen, een safety, dat moet je verdienen. En dat verdient je niet zomaar op 1 jaar. Dus dat duurt een tijd. Dus een bedrijf dat nieuw in Vectovest komt, kan nooit een hoge safety hebben. Oké. Vandaag zien we dat de relative value wel een beetje is afgenomen, maar met 1,27 is dit nog steeds zeer goed. Safety 1,46, uitstekend. Wat gaan we even doen? Een momentje. Ik zet mijn... Wacht, hè. Even de grafiek wat kleiner maken. Zo. Ik ga de safety erbij zetten. En wat zien we hier gebeuren? De safety breekt hier uit. Mei 2017 ziet hij nog slecht. En dan ineens, op een paar maanden, gaat de safety naar boven de 1,33. Koers toen, $106. En de rest is geschiedenis. Dus onthoud, als je de safety ziet uitbreken van lage niveaus naar boven de 1,30, wees alert. Waarom is dat ook logisch dat dat hier nog geen goede safety had? We kijken naar de marktkapitalisatie. Toen bedroeg die 5,6 miljard. Voor mezelf, als belegger dan, verdeel ik bedrijven wel eens op tot 4 miljard, tot 8 miljard. Naar Belgische normen is dat enorm veel voor marktkapitalisatie, maar niet zozeer naar normen als u gaat vergelijken met Amerikaanse blue-chip aandelen. Als ik dan naar mijn onderverdeling ga kijken, was dit aandeel toen een interessant klein groeibedrijf geweest, omdat het een marktkap had van $5,6 miljard. Oké. Price earning. Pittig. 47. En dat is misschien wel een aandachtspunt, omdat we zien dat de price earning sinds april toch echt wel hogere regionen is gaan opzoeken. Anderzijds, denk aan die netto kaspositie. Denk aan die zeer beperkte schulden. Dus op dat gebied ziet het heel goed. Natuurlijk, beleggers zien dat ook. En daardoor is het aandeel, mede daardoor, is het aandeel dus ook wat duurder genoteerd. Het aandeel is niet immuun voor correcties op de markt. Wanneer hadden we correcties? Wel, dat was natuurlijk in het najaar van 2018. En hier ook in de bedemarkt, de coronacrisis. Corona-bedemarkt van februari tot eind maart. Hier gingen de beurzen 19%. Ik ga even terug op dat grafiek zetten, want dat is op weekgrafiek zie ik. Voilà. Even een beetje uittrekken. Hier hadden we een daling van 144 naar 105. Dat is toch bijna 30% daling. En in de coronaberenmarkt gingen we van $248 naar $151. Dus dat zijn toch wel serieuze dalingen. Dat is typisch voor de groeibedrijven. Als de markten corrigeren, gaan die vaak harder onderuit. Als de markten hernemen, ja, dan de groeibedrijven die zijn als eerste terug weg. En dat kunnen we wel zeggen. We zijn hier van $165 naar $341 vandaag gegaan. Kijken we naar vandaag. De koers zit $341. Het 50-daags SMA is $330. Koek zit dus zo'n 4% boven het 50-daags
voortschrijdend gemiddeld en de koek staat nog aanzienlijk boven het 200-daags gemiddelde. We gaan eens kijken naar de earnings, want hoe komt toch dat dat aandeel de afgelopen jaren zo hard is gestegen? Kwartaalresultaten van EPAM Systems. Wel, ze hebben laatst gerapporteerd op 5 november. De Street verwachtte 1,22 $ winst per aandeel en het werd 1,53 $ winst per aandeel. Dus ook hier, als u zich afvraagt waarom is dat aandeel toch zo duur gewaardeerd, ook hier zien we een enorme earnings beat. Omzet was beter dan verwacht en steeg year-to-year met net geen 11%. Kijken we naar de guidance en de outlook, de rest voor de komend jaren eigenlijk. Voorburg steeg het aandeel eerst 5,9% als reactie op deze kwartaalresultaten. Hier vindt u meer informatie en ik heb ook nog eens gekeken naar de return on equity. Dat staat hier niet op, maar ik heb het opgezocht. 18,4% en een net margin van 11,7%. Gaan we eens kijken naar de voorbije kwartalen, jaren. Wat zien we hier? EPAM Systems tussen 2020 en 2018 altijd beter dan verwacht. Dat verklaart ook als u die safety ziet uitbreken. Gaan we daarvoor kijken, dan ziet u dat EPAM Systems toch wel 3 keer onder de lat is gegaan. Weliswaar heel nipt, maar goed, onder de lat is onder de lat. Maar we zien dan ook dat de safety in 2018 is uitgebroken. En dat sindsdien eigenlijk het aandeel nooit nog onder de lat is gegaan, tot op vandaag. Wat zeggen de analisten? Wel, 15 analisten op Wall Street volgen EPAM Systems, hebben koersdoelen aangepast in het afgelopen jaar. Het gemiddelde koersdoel is $302. Dat betekent dat het aandeel volgens hen, als we al die koersdoelen samentellen, een neerwaarts potentieel heeft van 11,2%. Het hoogste koersdoel is $392. Dat komt van Morgan Stanley als gevolg van die kwartaalresultaten op 5 november. Het laagste koersdoel is $220. Momenteel heeft EPAM Systems 1 verkopen aanbeveling, 2 hold ratings en 12 koopadviezen. De volgende earnings die zouden bekendgemaakt worden op 18 februari volgend jaar. Wordt het aandeel geshort? De huidige short ratio is 3 dagen. In totaal zijn 1,5% van het aantal uitstaande aandelen geshort. En tot zover de voorstelling van het aandeel EPAM Systems. Luc zegt dat EPAM bovenaan staat in de BNP Search. Wel, de BNP Search. Luc, u bent natuurlijk een trouwe bezoeker van mijn workshops. De BNP Workshop. De BNP-strategie is ook een van mijn favoriete strategieën, omdat er altijd zo'n mooie aandelen in tevoorschijn komen. En effectief, Luc heeft gelijk. EPAM Systems, als u BNP laat lopen, staat op nummer 1. En het is geen toeval, maar Logitech staat op nummer 2. Het is echt daarvoor niet dat ik het heb deze twee aandelen voorgesteld. Maar het is nu wel heel grappig of toevallig dat ik deze twee aandelen vandaag aan u voorstel. Maar BNP, Luc, is inderdaad een van mijn favoriete searches. Misschien heel kort overlopen. Aandelen worden gesorteerd op safety. Minimum koers $16. Minimum volume. De relative value moet hoger zijn dan 1. Het momentum, de relative timing, moet een hogere trend vertonen op weekbasis. We sluiten ETF's uit en de verwachte winstgroei moet minstens 3% zijn. Zitten een aantal aandelen die er al zijn gepasseerd. Lululemon, het Israëlische Nice, ServiceNow, Take-Two Interactive, Fortinet, 1800 Flowers. Was wel grappig. Ik was echt waar naar die site aan het bekijken. Waarom? Dat is een klein bedrijf, kleine marktkapitalisatie, $800 miljoen, maar die hebben een zeer hoge relative value en een zeer hoge relative safety. En ik was in mijn bureau in de living aan het kijken naar die websites. En ja, die verkopen dus boeketjes bloemen. En mijn vrouw zat tv te kijken en zij zit schuins achter mij. Maar natuurlijk, ik heb 3 schermen, dus onbewust kijkt ze af en toe mee. Misschien om mij in het oog te houden, dat weet ik niet. Maar die 1800 flowers, al die boeketjes kwamen tevoorschijn. Ja, ik moest natuurlijk eens goed lachen, dus zij vermoedde misschien dat ik zoiets zou bestellen. Maar ja, het was eigenlijk om het aandeel te bekijken.
En dat heb ik dan ook maar gezegd tegen haar. Maar dus, ik laat regelmatig BNP lopen, omdat daar toch wel market access... Moet die grafiek eens bekijken op 5 jaar. Dat is ook niet normaal. Dat daar toch heel vaak heel leuke aandelen wel tevoorschijn komen. Goed, ik ga nog 1 vraag meepikken. Patrick die vraagt... Wat verklaart de daling van audiocodes? Het is een beetje onverklaarbaar voor mij, Patrick, wat daar aan de hand is met audiocodes. Waarom is dat? We hebben dat aandeel vorig jaar in de workshops van april en mei. Dat kwam in 2 searches voor. En toen hebben we dat ontdekt eigenlijk. Toen een koersje van $15 had dat een marktkapitalisatie van $460 miljoen. Ook toen geweldig hoge relative value en geweldig hoge relative safety voor zo'n klein bedrijf. Dat aandeel heeft een run gemaakt, niet normaal. Hier zijn er analisten opgesprongen met koopadviezen, een aantal grote beurshuizen uit de US, en sindsdien is het alleen bergaf gegaan. Is dat nu dat men shorters heeft wakker gemaakt? Ik weet het niet. Maar sindsdien is het alleen bergaf gegaan. De laatste resultaten waren zeer goed. Toch even laten zien. AUDC. Maar de koers is puur in een dalende trend en die is maar niet te keren. Dus dat momentum, en dat is al langer aan de hand, het momentum is helemaal weg. Hier, kijk even naar die earnings. Omzet beter dan verwacht. Afhankelijk dat je kijkt naar de gaap of de non-gaap EPS. Maar... dit was allemaal zeer goed. We zien ook hier wat er gebeurd is. Audiocodes, 6,5% pre-market. On earnings topper in Tel Aviv, want ze noteren in Tel Aviv, ook in USA. Tel Aviv ging eens op een moment 10% hoger. En toch, nadien, audiocodes terug onderuit. Dus dat aandeel is met geen stokken vooruit te krijgen. Ik begrijp het ook niet. Ten meer omdat er hier... koersdoelverhogingen waren, resultaten goed, omzet goed, is dan, dit waren die earnings hier, en dan terug onderuit. Dus ik weet ook niet, ik vind 0,0 slecht nieuws over audiocodes, maar ja, dat stelt me dan nog wat gerust. Ik ben ondertussen even afgeleid door de chat hier. Het is een beetje onverklaarbaar voor mij. Nog 1 vraag en dan ga ik hier het volgende agendapunt nemen. Logaritmische schaal, absoluut. Klik hier op log. En dan heb je al dan niet logaritmische schaal hier onderaan. Dat was een vraag van Hugo. Nu ga ik u de mond snoeren, want het is al 9:20. Ik ga niet naar mijn voeten krijgen, want omdat ik uitloop... ik weet dat dat toch niet altijd zo leuk wordt, maar dan zwaai ik even met kijkcijfers. Iedereen tot hoe braaf blijft kijken tot het einde. Dus ik veronderstel dat u het wel apprecieert, ondanks dit late uur. Excuseer als u er morgen vroeg uit moet. Maar ik ga afronden. Ik moet nog 1 iets zeggen. Dat is dat de data voor de journaals van januari, dat ik die nog niet heb. Wat kan ik u wel al meegeven? Dat er 2 extra webinars zijn binnenkort met mezelf. Op 2 december om 8 uur 's avonds, dat is de woensdag, Q&A met mezelf. Dus u kan ons mailen. Mail naar, niet naar mij persoonlijk. Hè. Mail naar belgium@vectovest.com en zet daar als titel Q&A met Tom. Als dat tot dan kan wachten, stel dan al uw vragen. Dan gaan we 1,5 uur Q&A doen. Enfin, 1,5 uur, het zal er wat van afhangen hoeveel vragen dat er zijn natuurlijk. En dan op woensdag 16 december is er ook nog een extra webinar met mezelf, ook hier om 8 uur 's avonds. De resultaten van de workshop competition, alle locaties waar ik workshops hou, die hebben destijds inzendingen gedaan met de aandelen waarvan zij dachten dat het best zouden presteren. We gaan eens kijken wat zijn de eindresultaten. En we gaan ook eens kijken wat is het beste aandeel dat is doorgegeven geweest aan mij. Gaan we hetzelfde doen volgend jaar? Waarschijnlijk wel, maar dat wordt nog mee onderhandeld met USA. Ik zal het u wel weten te zeggen hoe dat afloopt. De data voor de journaals voor januari die liggen nog niet vast, maar ik vermoed dat ik tegen 2 december, dat is nog 1,5 week, dat ik veel meer ga weten over de journaals. En dan kan ik u die data wel
weergeven. Weet dat er in december geen online workshops zijn, maar weet wel dat u de workshop van november kan herbekijken. En ik vond dat toch wel, al zeg ik het zelf, een goeie. Waarom? Omdat daar mijn favoriete strategie in voortkwam. De favoriete strategie van mezelf is BLR, maar ik heb die nog proberen te fine-tunen. Ik heb die gebacktest, 17% compounded sinds 96, dat lijkt mij niet slecht. Wenst u dat te herbekijken? Dan gaat u naar vectovest.be, u gaat hier naar beneden scrollen bij de webcast, replay Tom's workshop van 11 november en dan kan u die workshop online herbekijken. Voilà, we zijn er door voor vandaag. Ik hoop dat u het boeiend en leerrijk vond. Ik zou zeggen, geef zeker feedback. Al uw reacties zijn welkom op het volgende mailadres: belgium@vectovest.com. Ik wens u een fijne voortzetting van deze zondagavond en heel graag tot de volgende keer.